Welkom bij de herdenking van onze kleine Hanneka. Reeds voor de derde maal komen we hier samen om deze trieste gebeurtenis te herdenken. 3 jaren reeds om een weg, een manier te zoeken hoe we hier moeten mee omgaan. Naarmate de jaren verstrijken, leren we langzaam om ermee te leven, maar periodes zoals de verjaardag van haar overlijden blijven een moeilijke te nemen stap. Daarom bedankt voor uw aanwezigheid. Weten dat we niet alleen staan, geeft ons de moed om verder te gaan. Langs deze weg ook bedankt voor de steun in de loop van het jaar. Het schouderklopje, de handdruk, een simpele hoe gaat het? Blijven een steun na deze niet te begrijpen gebeurtenis. Ik hoorde je stem in de wind vandaag. Ik draaide me om en zie jouw gezicht. De warmte van de wind streelde mijn lichaam en ik bleef roerloos staan. Ik voelde je handen in de zon vandaag. Jouw warmte vulde de lucht. Ik sloot mijn ogen voor je omarming en mijn geest was vol geluk. Ik zag je ogen in het raam vandaag, terwijl ik naar de regen keek. Het leek net alsof die druppels heel zachtjes je naam riepen. Ik hield je dicht in mijn hart vandaag. Het gaf me een goed gevoel. Ook al ben je er niet, je bent niet weg. Je zal altijd een deel van mij zijn. Zolang de zon schijnt, de wind waait, de regen valt, zal je er binnenin steeds zijn, want dat is al waar mijn hart aan denkt. Waarom jij? Waarom nu al? Je was zo jong en zo geliefd. Waarom ben jij uit mijn leven? Waarom duurde dat van jou maar even? Waarom ben jij niet gebleven? Waarom ben jij vertrokken zonder reden? Het is zo koud en stil zonder jou. Waarom moest dit zo zijn? Ik wil je herinneren zoals je was, maar ik besef nu pas wat ik nog allemaal had willen vragen en zeggen. Ik had nog zoveel uit te leggen. Ik weet me echt geen raad, niet met mijn gevoelens en niet met mijn verdriet. Nee, jou vergeten zal ik niet. Herinneringen blijven in mijn gedachten, de foto's en video's waarop je lachte. In mijn hart zal je altijd blijven bestaan, al zal het leven nu wat moeilijker gaan. Want leven zonder jou doet pijn, ik zal je nooit vergeten. En, moet je weten, ik hou zoveel van jou. Je bent mijn kleine vlinder die fladdert dichtbij. Zo ben jij ook steeds een beetje bij mij. Je zal altijd in mijn hart zijn en in mijn gedachten. In mijn hart zal je altijd blijven voortbestaan. Ik mis je, zus. Thank you.
Waar moeten we beginnen? Alle lichten zijn gedimd. Moeten we vertellen vanaf het begin? Ergens in het midden? Of vanaf de dag dat het zo fout ging? We zijn niet de personen die hier graag spelletjes rondspelen. Maar geef me voor dit een goede reden. Dan zullen we weten wie er schuld heeft. Waarom moest je vertrekken? We wilden niet dat je ging, maar je had geen keus. Langer strijden had geen zin. Dus nu, wat moeten we doen? Want alles wat we willen is gewoon dicht bij je zijn. Waar en wanneer zullen we elkaar weer ontmoeten? Ergens? Ooit? Misschien daarboven? In een andere wereld? In herinneringen? Weet iemand dit ooit? Het is gewoon niet genoeg om dit leven eerlijk te maken. Maar mijn leven is reeds zo hard geweest dat het me niet echt nog kan schelen. Vertel me, wat moeten we nu doen? Ons laten drijven door de wind, waarheen die ook gaat? Zeg het ons, we zouden het willen weten. Gewoon vrij zijn, net als jij, een kleine vlinder, met een open geest, die het mooie ziet en echt kan denken. Een oceaan van tranen ligt diep in ons bange hart, bang van het loslaten. We wilden je niet laten gaan. Waarom? Waarom moest jij gaan? Briefje van Grapjas opa de bopa. Diep, zeer diep in mijn hart voel ik veel droefheid en bittere smart. Het begon op die 22 februari 2008. En dan, mimi en onkel, hoe hou ik het vol? Soms ga ik twijfelen, is dit bestaan nog wel zinvol? Bijzijde uw voorhingen, bomma pepe, was ons verdriet al groot. Mimi voelde zo snel, begrijpen zullen we het nooit. Maar bij oudere mensen begrijpen we dat nog een beetje, maar voor jou kwam het veel te vroeg, zeker weten. De tijd gaat verder, met weinig vreugde en veel verdriet, en nu na 3 jaar staan we terug samen en we begrijpen het nog niet. En van daarboven moet je met Bomma, Pepe, Mimi deze samenkomst aanzien. Maar ik denk wel dat jij dat allemaal wel een ietsje kunt goedkeuren bovendien. En zeg tegen jouw grootouders en geliefden en anderen dat wij hen ook nooit zullen vergeten. Wij zagen hen graag goed geweten. Dus fladder daar maar allemaal zonder botsen in het rond. Hopelijk is het beter daar en maak het er niet te bont. Maar laat ons, als je daar iets te zeggen hebt, zoals we hopen, een gereserveerd plaatsje voor ons dicht bij u daarboven. Er is een engel hierboven. Zij is een deel van mij. Zij is niet waar ik haar wou hebben, maar het noodlot wou het zo. Ze was hier maar heel even, zoals een prachtig vallende ster. En al is ze nu hierboven, ze is niet echt heel ver. Ze raakt het hart van velen, zoals alleen een engel kan. Ik zou haar geen minuut hebben losgelaten, indien ik wist wat kwam.
Nu stuur ik een speciaal bericht naar het rijk hierboven. Draag zorg voor mijn kleine meid. Ze is een prachtige engel en zegt dat ik van haar hou. Jirka, wanneer de herinneringen tranen in je ogen brengen, zal ik je steunen en hoop geven, want onze zusterliefde gaat niet dood. Ik kan je niet beloven dat je nooit meer gekwetst zal worden, maar ik zal je sterkte en hoop geven, want onze zusterliefde gaat niet dood. Uw hart zal nog vaak pijn hebben, omdat je me moet missen, maar ik zal je steunen en hoop geven, want onze zusterliefde gaat niet dood. Ik zal steeds van je houden, ook al is mijn leven voorbij. Ook zal ik je sterkte en hoop geven, want onze zusterliefde gaat niet dood. Je zal nooit alleen zijn. Ik hou steeds mijn armen om je heen. Ik zal je steunen en hoop geven, want onze zusterliefde gaat niet dood. Hé, muis, we lazen onlangs een gedichtje. Het ging over wat er gebeurt als je een muis een motto geeft. De muis zet een helm op, doet laarzen en een motorpak aan en gaat rijden. Ze begint met iets dat ze de rest van haar leven wil doen, een passie. Jou hebben we veel te weinig kunnen zien rijden. Er was te weinig tijd voor. Je hebt ons te vroeg verlaten. We hebben nooit kunnen uitvissen wat je passie zou worden. Van al de dingen die je niet meer kan doen, hopen we dat je die meebeleeft met ons. Misschien kon onze passie ooit de jouwe worden. Tijd is iets wat er altijd was en er altijd zal zijn. Toch heb je er niet genoeg van gekregen. Vier de communie van Jirka mee in de maand mei. Ga mee met haar naar school. Trek eens aan de staart van Robbie, Bob en de Poezen. Wanneer papa over het circuit rijdt, zit mee op zijn motto. Geef eens een extra slag op de pauken van Anne. Blaas mee op de piccolo van Wim. We kunnen enkel veronderstellen hoe het daar bij jou is. Niemand is het ons ooit komen vertellen. Ben je er alleen of zijn er vele anderen? Moesten Mimi en Pepe daar bij je zijn? Zeg hun dat we ze ook nog lang niet vergeten zijn. Ze zullen het wel normaal vinden dat jij hier meer aandacht krijgt. Er komt een nieuwe zomer aan, vol met tijd om prettige dingen te doen. Club Victory Meeting, oude BSA's kijken, speelplein, muziekkampen, uitstapjes, vakantiereizen, wandelen met de hondjes. Door ons ga je ze ook doen. Je vindt het vast niet erg wanneer we lachen,
en daarbij aan jou denken. Dag muis. Als je met tranen een trap kon bouwen en met herinnering een mooie laan, ik wandelde direct naar hierboven en kwam samen met u terug naar hier. Geen vaarwel werd uitgesproken, er was geen tijd voor afscheid, het was voorbij voor we het wisten en niemand weet waarom. In ons hart is er nog steeds verdriet en stilletjes vloeien er nog steeds tranen. Wat het betekende je te verliezen, kan niemand ooit begrijpen. Ook al weten we dat je zou wensen dat we niet langer treuren, dat we terugdenken aan de mooie tijd samen, dat het leven nog iets te bieden heeft. Want jij zult nooit vergeten worden, dat beloven we je vandaag. Je hebt voor altijd dat speciaal plaatje in ons hart.